Naar ook een, toch een financieel succes. Want het is leuk. We doen het niet voor niets. Wat we de eerste plaats wilden was duidelijk maken hoe belangrijk Museum Belvedere is voor de hedendaagse kunst en voor de hedendaagse kunstenaars in Noord-Nederland. Een keer op zo'n vierdaagse kunstbeurs vooral om de verkeer. Slag het wat een beetje op de openingsjoen? Is dit publiek wel ree om kunst te keerpien? Ja, zeker. Als ik het mooi vind, dan is dat zeker een optie. Dat varieert tussen de 500 en de 5000 euro, zeg maar. Soms wel, ja. Ja, soms wel. Ik bedoel, ik heb niet een uitgebreid budget ervoor. En toevallig heb ik kort geleden iets gekocht. En dan moet gewoon alles in huis weer aangepast. Nee, ik koop zelf nooit kunst. Ik vind van mezelf dat ik er geen verstand van heb. Daar heb ik met Hans Steenbrug hier van het museum wel eens hele gesprekken over. Die brengt mij nog wel eens wat bij. Maar ik ben niet zelf aan de kunst kopen, nee. Het is voor het eerst dat het museum bij de galerieën zijn beurs organiseert. En dat is een bewuste kaart. Nou, kijk, museum is ook maar een term, een bedachte term. Je ontwikkelt je door. Overheden willen dat je cultureel ondernemerschap toont. En we geloven niet in vastgeroeste modellen. Het museum wat alleen maar conserveert en wat presenteert is lang voorbij. Het gaat wel goed, maar ook doordat ik me presenteer op de kunstbeurzen natuurlijk. Komen de mensen uit het westen ook naar Leeuwarden toe. Absoluut. Moet je je gezicht laten zien als Friese galerie in het westen. Het Friese achterland is te klein, eigenlijk te weinig. Maar hier vroeger, dat is al in 24 jaar geleden ongeveer, hier met topkunstbeurzen hier met Jere, in Greens over het algemeen. En nu is er weer een nieuw initiatief hier. En dat zullen natuurlijk geweldig wijzen wanneer het weer een langlopend initiatief wordt, wat jaarlijks weer omkomt. De kunstbeurs Aard Noord, dwort, moet ermee snijden.